Goedenavond allemaal. Heel fijn dat u er bent. U heeft duidelijk wel echte belangstelling als u op zo'n mooie zomersavond op wel echt een warme kamer beschikbaar bent voor deze uitwisseling met elkaar. Dus dank voor uw komst. Ik heb een tekst in de PowerPoint, dus ik zal de PowerPoint nu delen. Vorig jaar hoorde ik lovende woorden over een inleiding door Laura de Vries. Mensen vertelden me dat deze inspirerende pastorale werkster had tijdens haar toespraak over eucharistische aanbidding geciteerd uit een van haar dagboeken. De teksten maakten de stof voor haar luisteraars levendig en brachten Laura's ervaring heel dichtbij. Sinds die tijd heeft Laura een grote stap genomen. Nu is ze ingetreden als trappistinne in een abdij in Brecht. Toen ik voor het eerst over deze plannen hoorde, vroeg ik me af of Laura ooit The Secular Journal van Thomas Merton had gelezen. In dat dagboek vertelt Merton over zijn laatste jaar voordat hij monnik werd. Dagboeken zijn boeiend. Boeiend om te lezen en boeiend om te schrijven. Vanuit het Centrum voor Parochiespiritualiteit bevelen we graag middelen aan die mensen dichter bij God brengen. En laatst dacht ik, een dagboek is ook zo'n middel. Daar werd ik weer aan herinnerd bij de koffie in Klooster Brackenstein. Pater Piet de Bruin vertelde mij dat ook hij een dagboek had geschreven toen hij missionaris was in Brazilië. Reden genoeg vind ik om hier een webinar aan te besteden. Tijdens deze bezinning zullen wij het begrip geestelijk dagboek voor ons rekening nemen. Mijn presentatie loopt als volgt. Eerst plaats ik dagboeken in historisch perspectief. Daarna in deel 2 verwijs ik naar bekende geestelijke dagboeken uit de christelijke traditie. In deel 3 reflecteer ik op mijn eigen ervaring met het schrijven van een dagboek. Vervolgens in deel 4 doe ik een beroep op de dagboeken van mijn eigen oma. Ten slotte stel ik enkele vragen ter reflectie. Dit zijn dingen om over na te denken als u zelf aan de slag wil met een dagboek. Na mijn presentatie is er ruimte voor vragen en voor gedachtenwisseling. Het woord dagboek spreekt voor zich. Het is een boek dat min of meer dagelijks geschreven wordt en vaak sterk verbonden is met het dagelijks leven. De verwante Engelse woorden diary en journal geven dat dagelijkse karakter ook aan. Ze vinden hun oorsprong in de Latijnse woorden dies en diurnalis, wat betekent dag en dagelijks. Het vroegste dagboek dat we kennen is het dagboek van Meerder. Dat is een papyrus geschreven meer dan 4000 jaar geleden in Egypte. Het doet verslag van de dagelijkse werkzaamheden van een ambtenaar en zijn werkleden. Dit dagboek laat zien dat dagboeken praktisch van aard kunnen zijn en vrij van persoonlijke overpeinzingen. Vergelijkbaar in die zin zijn de veel latere dagboek van de Amerikaanse ontdekkingsreizigers Lewis en Clark. Deze twee mannen deden verslag van hun verkenning van het westen van Amerika in de eerste jaren van de 19e eeuw. Dat zijn fascinerende teksten, volgepropt met wetenschappelijke bevindingen. Maar de boeken vertellen weinig over wat de reis met de mannen persoonlijk deed. Van een andere aard zijn de meditaties van de Romeinse keizer Marcus Aurelius.
Dit zijn persoonlijke filosofische notities, geschreven in het Grieks in de 2e eeuw na Christus. Marcus Aurelius schreef die op toen hij op veldtocht was, als een manier om tot zelfkennis te komen. Ze diende ook als een middel tot zelfverbetering. Deze tekst, een klassieke weergave van de Stoïcijnse filosofie, komt dichter in een geestelijk dagboek. Het kussenboek van C. Shonagon is ook een zeer oud dagboek. Dit beschrijft het Japanse hofleven in de 11e eeuw, gezien door de ogen van een vrouw die daarbij betrokken was. Hierin zien we dat een dagboek intiem kan zijn en tegelijk de sociale omgeving en personages en gebeurtenissen van de tijd weer kan geven. Zo gaat het ook in de dagboeken van Mary Chestnut. In de 19e eeuw beschrijft ze de Amerikaanse burgeroorlog. Zie ook de dagboeken van Anne Frank en Etty Hillesum, die op zeer persoonlijke wijze berichten over de Tweede Wereldoorlog. In al die boeken gaan geschiedenis en diepzinnige reflectie over het leven samen. Op een gegeven moment is het dagboek een literair genre op zich geworden. Een vroeg voorbeeld van een literair dagboek zijn die geschriften van de Engelse man Samuel Pepys. Pepys heeft oog voor details uit het dagelijks leven en voor de schoonheid van zijn tekst. Het dagboek als literaire genre is nog springlevend. Zie bijvoorbeeld Paul Auster's Winter Journal. Geestelijke dagboeken vallen onder de bredere categorie van belijdenisliteratuur. Belijdenisliteratuur drukt uit wat binnen een mens leeft, in zijn of haar hart of ziel. Een uitstekend vroeg voorbeeld hiervan draagt juist deze naam. Ik bedoel nu de belijdenissen van de heilige Augustinus. In dit boek, geen dagboek, maar wel een zeer persoonlijk verhaal, hoorden we de kreet van de zoekende, verlangende mens. Hier is mijn hart, God. Hier is mijn hart, zegt Augustinus. Hij kijkt goed naar de ontwikkelingen in zijn eigen leven en beschrijft die om God beter lief te hebben. Wat maakt een geestelijk dagboek anders dan een gewoon dagboek? Het cruciale onderscheidende criterium van een geestelijk dagboek, volgens mij, is de drijfveer. De schrijver van een geestelijk dagboek streeft actief naar toenadering tot God en naar de verdieping van zijn of haar geloof. Maar ik sta ook open voor het idee dat het geestelijke zoeken zeer subtiel of onbewust plaats kan vinden. In die zin hoeft een geestelijk dagboek niet per se nadrukkelijk over God te praten. Eigenlijk vind ik het vaak leerzamer en mooier als schrijvers terughoudend zijn in hun uitingen over God. Want veel dat over God gezegd wordt, vind ik eigenlijk saai en vermoeiend. Vanaf de middeleeuwen ontstaat er in het christendom een traditie van geestelijke dagboeken. Zie bijvoorbeeld de teksten van de Duitse Benedictijnse mystica Elisabeth van Schönau uit de 12e eeuw. Elisabeth was een abdis die visioenen van Christus en Maria kreeg. Die schreef ze op een tablet van was. En later heeft haar broer, die priester was, een samenvatting van gemaakt. Vergelijkbaar en dichter bij onze eigen tijd is Goddelijke genade in mijn ziel, het dagboek van heilige Maria Faustina van het Heilig Sacrament. Jezus verscheen aan haar in de 20e eeuw en gaf haar de missie om de boodschap van Gods barmhartigheid te verspreiden.
Deze devotie met zijn kenmerkend beeld van Jezus en tekst Jezus, ik vertrouw op u, is snel gegroeid in de afgelopen decennia. Dat valt me op in Nederland, maar ook recent in Amerika. Lang niet alle geestelijke dagboeken zijn verslagen van mystieke ontmoetingen met God. Veel gewoner zijn de relaties van mensen die geprobeerd hebben om God te vinden en te dienen in hun dagelijks leven. De 20e eeuw was een bloeitijd voor dit soort verhaal. Denk aan de voorgenoemde Secular Journal van Thomas Merton, maar ook aan Vreemdeling in het Paradijs van Henry Nouwen, aan Pilgrimage van Dorothy Day, Merkstenen van Dag Hammarskjöld, Holy the Firm van Annie Dillard, A Grief Observed van C.S. Lewis en het Geestelijk dagboek van Paus Johannes de 23e. Vooral in de eerste jaren na mijn eigen bekering las ik veel van dit soort verhalen. Ze lieten zien hoe vorm kon krijgen heden ten dagen in een doorgaans seculier milieu. Leuk vond ik in Mertens dagboek bijvoorbeeld dat hij bier aanprijst. Ja, zei Merton, bier zou je kunnen zien als iets werelds, een afleiding van God en van je spirituele taken. Maar zo zag hij het niet. Bier drinken vond Merton, vind ik ook trouwens, kun je ook gewoon kunnen zien als een geschenk dat God ons aanreikt. Merton zag in zijn liefde voor bier een teken van zijn liefde voor God. Ook de overpeinzingen vond ik interessant en vaak leerzaam. Ja. Tim, je moet eventjes opletten dat je wel goed in de microfoon praat. Af en toe... Ja, zal ik doen. Graag. In je enthousiasme, dankjewel. Ja. Wat deze dagboeken boeiend maakt, is dat zij meer zijn dan alleen een verzameling van losse gedachten. Zelfs Merkstenen van Dag Hammarskjöld, die vol zit met cryptische en profetische uitspraken, hangt samen als het verhaal van een zeer succesvolle man. Hij was secretaris-generaal van de Verenigde Naties. Die probeert bescheiden als christelijke dienaar te leven. Verschillende dagboeken kunnen ons aanspreken op verschillende momenten in ons leven. Henry Nouwen's Vreemdeling in het Paradijs gaat over 7 maanden doorgebracht in een trappistenklooster. Annie Dillard's Holy the Firm vertelt over een jaar in haar eentje op een eiland. In A Grief Observed worstelt C.S. Lewis met zijn verdriet nadat zijn vrouw overleden is. Aan deze boeken heb ik veel gehad, maar soms vind ik nog mooier boeken die niet zo overduidelijk spiritueel zijn. Zoals Motel Chronicles van de Amerikaanse schrijver Sam Shepard. Dat las ik toen ik op het seminarie zat. Shepard's taalgebruik en bijzondere observaties opgetekend in het westen van Amerika vond ik geweldig. Een verademing na alle theologische lectuur van mijn studie in Leuven. Shepard was geen christen, maar hij liet wel geestelijke vrijheid zien. De filosoof Henry David Thoreau doet dat ook in zijn dagboeken. Na deze introductie zal het u niet verbazen dat ik zelf een dagboek heb geschreven. Dat ben ik 41 jaar geleden begonnen en dat houd ik tot op de dag van vandaag vol. Het idee kwam in me op toen ik 17 was. Ik stond aan het begin van mijn laatste jaar op de middelbare school. Tijdens dat komende jaar moest ik een keuze maken over waar ik verder zou studeren. Ik was ook op zoek naar de liefde. Het leek een leuk, spannend jaar te worden. Ik wou het onthouden. Dus kocht ik een notitieboek. Aan het eind van elke dag schreef ik hoe de dag ging. Ik gaf elke dag 1 tot 5 sterren.
Dat steerdesysteem heb ik alleen in dat eerste jaar gebruikt. Ook uniek aan dit eerste dagboek is zijn seculiere karakter. Op die leeftijd was ik een verwente atheïst. Maar een jaar later bekeerde ik mij tot het katholieke geloof. Gek genoeg is het dagboek van het jaar van mijn bekering het enige dagboek dat ik niet meer heb. Alle andere heb ik nog. Maar in 1991 schuurde ik alle vellen uit de nu ontbrekende dagboek. Ik hoorde het weg. Het was slecht geschreven, vond ik. Over the top en sentimenteel. Het pathetische verhaal van een verliefde jongeman die vervolgens God vindt. Ik had de ambitie om een grote schrijver te worden. En dit was het bewijs dat ik dat niet was. Dus heb ik het bewijs vernietigd. Misschien is het goed zo, denk ik nu achteraf. Want geen woorden kunnen recht doen aan wat God met mij deed in dat jaar van mijn bekering. Dan kan het maar beter terugzakken in mysterie. Thuis heb ik 3 grote dozen vol met mijn dagboeken. Ik schrijf niet elke dag, maar wel geregeld. Meestal 3 keer per week, vooral als ik in de trein zit op weg naar mijn werk in Nijmegen. Sinds mijn bekering vallen mijn dagboeken nadrukkelijk in de categorie geestelijke dagboeken. Door de jaren heen zijn ze veranderd door mijn levensomstandigheden. De zoekende jongeman werd seminarist en later de man van een Nederlandse vrouw. De dagboeken beschrijven mijn leven in Amerika, België en Nederland. Ik heb het daarin over mijn werk als theoloog en betrokkenheid als vader. Nieuwe vragen en uitdagingen komen steeds weer naar voren in mijn dagboeken en mijn relatie met God verandert. Dat zie je terug niet alleen in de aandachtspunten, maar ook in de stijl van het schrijven. In mijn eerste jaren op het seminarie begon ik ineens heel vroom te schrijven. De priester die voor de meeste seminaristen gewoon Tom was voor mij nu vader rector. Ik schreef zoals ik dacht een seminarist behoorde te schrijven. Maar na een half jaar heb ik dat losgelaten. Het was voor mij niet natuurlijk. Later, nadat mijn vrouw Janke en ik kinderen kregen, schreef ik minder over mijn eigen innere worsteling. Ik probeerde vaker over de kinderen te schrijven, want ik dacht, later zullen ze zich hierin terug willen vinden. Het geeft ook aan dat je als dagboekschrijver altijd rekening houdt, bewust of niet, met eventuele lezers. Dit blijft een relevante vraag. Voor wie schrijf je eigenlijk? Het kan vooral voor jezelf zijn, natuurlijk, als manier om herinneringen te bewaren of om te groeien in zelfkennis of geloof. Maar je kan ook voor nazaten schrijven, of als verslaggever van een bepaalde tijd en plaats. Het is goed om bewust te zijn van je beoogde lezers en drijfveren, want hoe dan ook zal dit effect hebben op hoe je schrijft. Mijn collega Jim Schilder, vanavond hier aanwezig, zei laatst dat je idealiter een dagboek helemaal open en eerlijk zou moeten schrijven. Want dat levert de meest diepgaande en leerzame inzichten op. Daar ben ik het met hem eens. Maar soms vind ik het moeilijk om die principe toe te passen in de praktijk. Ik ben geneigd om mezelf in bescherming te nemen. Er bestaat altijd de wens om liefst een mooi beeld van mezelf neer te zetten. Tegen deze verleiding probeer ik weerstand te bieden. Bij het schrijven vraag ik om Gods hulp. Ik probeer zicht te krijgen op wat God in mijn leven al doet en wat God van mij wil. In stilte spreek ik God aan. Ik stel vragen. Prijs en bedank God. Klaag soms over zijn doen en laten en probeer ook te luisteren. Soms richt ik me tot God in de geschreven tekst, maar meestal niet.
Gewoonlijk schreef ik een korte weergave van iets dat me in de laatste tijd is opgevallen. Een beeld, een opmerking. Ik schreef ook anekdotes op over leerzame ervaringen. Ik geloof dat God door de goedheid, waarheid en schoonheid van ons leven spreekt. Dat probeer ik op te vangen in mijn dagboek. Soms maak ik een tekening in plaats van te schrijven. Dit deed ik vorige maand in de Grand Canyon. Mijn vrouw en ik gingen een week lang varen op de Colorado rivier, die door de canyon heen stroomt. Elke nacht sliepen we aan de kant van de rivier. Elke ochtend maakte ik een schets van de omgeving, van de bergwanden, de cactussen, de steden en de maan. Soms schreef ik in mijn dagboek korte gedichten in plaats van proza. Deze praktijk vond ik heilzaam toen het moeilijk ging met de opvoeding van onze kinderen. Ik wou niet in detail treden in mijn dagboek, maar de gedichten gaf me een veilige uitlaatklep voor mijn vragen en voor mijn pijn. Heel anders dan die van mij zijn de dagboeken van mijn Amerikaanse grandma Helen. Haar dagboeken zijn zakelijker. Ze heeft het niet over haar innerlijke leven, maar liever over haar dagelijkse activiteiten. Toch is haar geloof in de dagboeken voelbaar. Deze dagboeken, geschreven in de laatste 15 jaar van haar leven, heb ik onverwacht ontvangen. Op een dag werd er bij ons een pakket aangeleverd. Ik deed open en vond daarin de dagboeken. Een oom had hen naar mij toegestuurd. Hij vond dat ik ze moest hebben. Ik barstte in tranen uit. Wat een eer. Grandma was zeer geliefd in onze familie en zij was mijn groot voorbeeld in geloof. Maar wat een verantwoordelijkheid ook. Ik wist dat ik er iets moois van moest maken om de vruchten van de dagboek met de rest van de familie te delen. Ik besloot om een boek over grandma te schrijven. Ik zou putten uit de dagboeken en uit mijn herinneringen en die van anderen. Aan dat project werk ik nu in mijn vrije tijd. Het doorzoeken van oma's dagboeken bevat monnikenwerk. Mijn oma schreef elke dag in een kleine cursieve handschrift. Ik zet mijn leesbril op en maak aantekeningen op mijn laptop. Ik noteer wat ik over haar leer en wat het lezen van haar dagboeken met mij doet. Mensen vragen, kom je daarin verrassingen tegen? Nou nee, geen grote verrassingen. Ik kende grandma goed. Ik zag haar geregeld en ik heb ook veel brieven van haar. Ik wist al veel over haar leven. Maar ontdekkingen zijn er soms wel en ik kreeg meer inzicht in haar dagelijks leven en in hoe ze vorm gaf aan haar geloof. Leerzaam vond ik bijvoorbeeld om te lezen over haar vriendschap met buurvrouw Marge Hatkey. Marge was altijd in mijn herinnering de zeer ouderwetse buurvrouw. Minder hip kon hij niet zijn. Ze droeg een kattenoogbril, had een bouffant hairdo en verkleedde zich altijd heel netjes. Maar door de dagboeken leerde ik dat Marge ook een sportliefhebber was. Ze ging geregeld met mijn oma naar de honkbalwedstrijden van mijn neef. En soms keken grandma en Marge samen naar basketbal op de televisie. Door de dagboeken werd ik ook aan herinnerd dat grandma en Marge samen een abonnement op de krant deelden. Elke dag belandde de krant op de stoep bij Marge. Marge las hem eerst en daarna kwam mijn oma hem ophalen. Kaarten deden ze ook samen, net als vrijwilligerswerk voor de kerk. Marge speelde dus een grotere rol in het leven van grandma dan ik wist.
Langzamerhand veranderde mijn beeld van Marge. En heel apart was het om te merken bij het lezen van de dagboeken dat ik me zorgen om haar begon te maken. Haar gezondheid takelde af in de vermeldingen van mijn oma. Marge viel een keer en brak haar vinger. Grandma bracht haar naar het ziekenhuis, maar later viel Marge nog een keer. En deze keer brak ze haar karakteristieke bril. Later kreeg Marge een beroerte en kwam ze niet meer thuis. In de dagboeken vertelt grandma alleen wat gebeurt. Maar door de details heen zie je heel duidelijk haar liefde. Op een dag loopt grandma naar de kantoor van de krant om de afleveradres te veranderen. Na het overlijden van Marge maakt grandma eten voor de rouwende familie. Ze gaat naar de uitvaart. Een week later helpt grandma de dochter van Marge, Maxine, het ouderlijke huis opruimen. Beetje bij beetje komen in de dagelijke verhalen tot stand. Geleidelijk krijg ik een voller en scherper beeld van grandma en mensen die ze kenden. Het is net als in het leven zelf. Pas na een tijd zie je wie mensen echt zijn en de sterke lijnen van hun verhaal. Vorige maand sprak ik met mijn onkel Mike, de oom van wie ik de dagboeken gekregen heb. Ik vertelde over dit webinar. Hij vroeg, zijn haar dagboeken volgens jou geestelijke dagboeken? Mijn antwoord daarop is niet op de manier waar je in eerste instantie aan zou denken. Grandma vertelt over het weer, haar tuin, haar sociale contacten, haar vrijwilligerstaken en wat zij gekookt heeft, maar niet over wie God voor haar is en waarmee ze worstelt in haar geloof. Over haar innerlijke bewogenheid, over haar hopen, dromen, verlangens, angst en geloofsvragen zegt zij bijna nooit wat. En toch kreeg je door haar dagboek een heel duidelijk een beeld van hoe belangrijk haar geloof voor haar was. Zij maakt consequent daarin melding van haar deelname aan de mis en de eucharistische aanbidding en gebedsnovenen. Zij vertelt wanneer zij gebiecht heeft en de rozenkrans heeft gebeden. Je ziet ook hoe ze dagelijks werken van barmhartigheid uitvoert. Ze maakt en brengt eten, biedt gastvrijheid, maakt en repareert kleding voor mensen, stuurt kaarten, maakt ziekenhuisbezoeken, past op de kleinkinderen, bidt voor overledenen en dient haar parochiekerk. Was ik maar zo dienstbaar. In een van de laatste jaren van oma's leven vroeg mijn nicht Megan aan haar grandma, waarom schrijf je een dagboek eigenlijk? Grandma zei met typisch gevoel voor humor, nou, als ik ooit aangehouden word, dan kan ik rekenschap afleggen. Maar natuurlijk zat er een serieuze drijfveer achter. Aangezien haar gedrevenheid kan het niet anders. Grandma is in 1992 begonnen en hield deze dagelijkse oefening vol totdat zij in 2007 stierf. Zelf denk ik dat het een manier was om haar zegeningen te tellen en om haarzelf geestelijk bij de les te houden. Daarom staan er in al de meldingen van kerkbezoek, gebed en haar werkzaamheden in. De dagboeken herinnerden haar en bevestigt haar in wat ze moest doen. Is het schrijven van een dagboek misschien iets voor jou? Ik kan in ieder geval de praktijk van harte aanbevelen. Het schrijven van een dagboek heeft mijn zelfkennis gevorderd en mijn geloof verdiept. Bovendien heb ik daar veel plezier aan beleefd. Ter aansporing en ter afronding van deze presentatie stel ik nu enkele vragen. Dit zijn dingen om over na te denken als je zelf een dagboek wil schrijven of in die oefening wil groeien.
De eerste vraag is, waarom wil je een dagboek schrijven? Je drijfveer mee bepaalt hoe je het doet. Als het je doel is om te groeien in de relatie met God, dan kun je je afvragen hoe je God erbij kan betrekken. Idealiter biedt een geestelijk dagboek een forum niet alleen voor het spreken tot God, maar ook voor het luisteren naar God. Je zou God aan het woord kunnen laten door bijvoorbeeld in stilte te beginnen of door God nadrukkelijk erbij te vragen in gebed. Je zou ook kunnen beginnen door de evangelielezing van de dag te lezen. Een tweede vraag is, voor wie schrijf je het? Op een gegeven moment vond ik het gek om zoveel alleen voor mezelf te schrijven. Of voor iemand die het alleen zal lezen pas als ik dood ben. Daarom heb ik gelegenheden gezocht om vruchten van mijn dagboek in het hier en nu te delen. Zoals ik nu met jullie doe. Eén manier die ik gevonden heb is om af en toe een essay te schrijven aan de hand van teksten uit mijn dagboek. Die essay deel ik dan wel met anderen. Vaak maak ik ook na een zomervakantie een reisverslag op basis van mijn dagboekvermeldingen. Dat verslag druk ik af in een boekje, meestal met een paar foto's erbij. En deel ik het uit aan een paar vrienden en familieleden. Verder schrijf ik ook online een blog waarmee ik af en toe vruchten uit mijn dagboeken meedeel. Een derde en laatste vraag is, welke communicatiemedium past jou het beste? Een dagboek hoeft niet per se geschreven te worden. Je kan ook een dagboek maken uit foto's, tekeningen, aquarellen, filmpjes of andere media. Er zijn talloze manieren om je innerlijke leven uit te drukken. Het kan je fris houden om af en toe iets nieuws te proberen. Andere media geven je een andere kijk op de werkelijkheid. We zijn op het eind gekomen van mijn verhaal. Veel dank voor jullie belangstelling. Ik wens jou veel inspiratie en geluk met en of zonder dagboek.